Dit jaar eerste lustrum van de Admiraliteitsdagen. Dat wordt natuurlijk een geweldig feest. Ja, de druk is hoog. Na vorig jaar om nog weer hoger. Maar we hebben de ambitie. Het gaat ook lukken. Ja, het 5 jaar. Vorig jaar hadden we een prachtig drijvend podium. Dat wordt dit jaar heel anders. Het komt op dezelfde plek, wat jullie al mooi in beeld hebben genomen. Maar er waren toch wel wat wensen na vorig jaar. Geluid beter, beeld beter, jullie een betere positie. En we willen graag onder het podium door. En dat is een makkelijke vraag, maar dat is technisch wat lastiger op te lossen. Wij beginnen vrijdagmiddag al en vrijdagavond in de stad. En wat wel erg leuk is, we gaan met alle korpsen en braasbands, fanfares uit de omgeving. Die treden eerst op in de stad en die gaan daarna 's avonds met z'n allen het misschien wel, dat Guinness Book of Records weet ik niet, maar misschien wel het grootste Nederlandse braasbandorkest vormen. We gaan voor het goede doel een zwemwedstrijd rond de bolwerken organiseren. Nou, dat is prachtig. Amsterdam heeft het gedaan, nu ook Dokkum in de grachten zwemmen. Onze burgemeester gaat het verhaal van de Admiraliteitsdagen of van de Admiraliteit vertellen aan alle kinderen in Noordoost-Friesland, in de regio om Dokkum heen. Zodat die ook weten van waarom hebben we nou een feestje, om onze geschiedenis te vieren. En er blijven natuurlijk nog een paar verrassingen die jullie over een half jaar gaan zien. Er komen natuurlijk weer prachtige artiesten. Ja, dat klopt. De vraag is dus, ligt dus een tipje van de sluier op? Nou, het blijft landelijke artiesten, Friese artiesten en regionale artiesten. En het is heel moeilijk om dit voor me te houden, maar dit wordt erg leuk weer. Ja, en ook wel een tikkeltje verrassend voor de zaterdag. Dus we laten jullie misschien ook wel een klein beetje schrikken. Kost zo'n feestje? Onze begroting was vorig jaar €125.000, 120. En we willen niet dezelfde sprong maken als vorig jaar. Toen zijn we 30-40% gegroeid. We willen ons ook een beetje inhouden, omdat we over 10 jaar dit feest nog willen vieren. Het is nou hot. Iedereen wil meedoen. Sponsoren dienen zich nou alweer aan. Maar we willen gewoon continuïteit. Dus we zeggen liever van, mochten we meer sponsorgeld binnenhalen, we houden het een beetje in de pot om ook de komende jaren door te blijven gaan. Maar we gaan toch bescheiden groeien. Dus we denken dat we rond de €130.000-135.000 gaan uitkomen voor dit jaar. En dan hebben we ook een hele leuke publieke sponsor erbij. Die natuurlijk ontzettend leuke acties in de winkel kan doen. Voor de kinderen kan doen. Sparen voor Adje. Meet and greet met Adje in de winkel. Sparen voor de knuffelbeer Adje. Noem het maar op. Dus zij kunnen ook ons voor die tijd helpen om nog meer mensen naar Dokkum te krijgen in dat weekend. Dus ook het feest vooraf wordt langer en wordt leuker. Afgelopen jaar was het 3 dagen. Klopt het? Ik heb iets gehoord over 4 dagen. Ja, dat klopt. De Rabonight, een van onze trotse hoofdsponsoren, die gaat hun jubileumfeest op donderdagavond hier vieren. Die hebben heel slim gezegd, de slingers hangen er al. We hangen er nog een paar slingers bij en we voegen daar een dag aan toe. En dat vinden we erg leuk. Dus donderdagavond wordt de Rabonight. En misschien wordt die zelfs nog wel iets groter. En misschien komt er zelfs nog een bedrijf bij die een lustrum gaat vieren. En ook dat verklap ik niet.